Last night, I had a terrible dream. I saw Carthage in ruins, our temples defiled, dead treasures scattered over the sands. And the terrible cries of our women moved the gods to tears. My son, sit with me a while, that I might tell you of our city. For soon her safety will be entrusted to you. We Phoenicians are a civilized people. Ours is a peaceful way, the rule of law and the pursuit of commerce. As traders and settlers, we have brought wealth to many distant shores. Yet, in strengthening our colonies, we have stretched ourselves thin. And now, as I look out from our beloved Carthage, I see her surrounded by many dangers. The Celts and Iberians, thieving tribes who live to raid our rich towns. Bloodthirsty Numidians, unpredictable as the desert winds. The Greeks, so like ourselves, yet foreign in all their values. And worst of all, the black-hearted Romans, bane of all who encounter them. Study these peoples and their stratagems of war, my son. Be ready. Do not let this old man's dream come to pass. Hallo kijkers, tof jullie kijken naar deze goede nieuwe video. En in deze video spelen we Rome Total War Remastered. En we doen dit als Carthago. En ja, we beginnen hier op Sicilië. We hebben ook een settlement in Spanje. En ook in het noorden van Afrika. En de commentaar is hier achteraf ingesproken. Dus hopelijk vinden jullie dat ze niet erg bij deze video's. En we gaan zo de oorlog verklaren aan de Romeinen. De Romeinen hebben al één settlement in Sicilië. Dus de stad Messana of zoiets. En dan proberen wij de Romeinen te verdrijven van Sicilië. De Grieken hebben ook nog in het zuiden een settlement, Syracuse. Maar we gaan nu de Romeinen aanvallen. En hier hebben ze al een leger die ik ga aanvallen. We hebben olifanten. Die ik ook kan gebruiken, dat is wel leuk. En dan begint eerst de eerste veldslag. Soldaten blijven doorstrijden tot het einde. En maar uiteindelijk winnen we toch. En dan veel vlucht de vijand weg en lopen wij ze een beetje achterna. Zo clear victory. En dit zijn de casualties. Oké, nu kunnen we de stad al innemen. We gaan nog even wachten. We gaan hier in Spanje even hier wat hulp troepen. Maar ja, we hebben niet genoeg geld. Dus we gaan wel de diplomaat naar het noorden sturen. En dan vloot hierheen. En dan opnieuw worden wij aangevallen door de Romeinen. En deze veldslag gaan we ook spelen. Oké, nu hebben de Romeinen een iets groter leger. Ze hebben ook versterkingen. Maar ja, wij zijn nog steeds in een meerderheid, denk ik. En de vijandelijke generaal is niet al dood. Dat is goed nieuws voor ons. En dan stuk ik mijn olifant hierop af. Maar ja, we moeten wel oppassen. Want ja, nu zijn olifanten wild geworden. Dan kunnen ze ook onze troep aanvallen. Maar we winnen hier. En dan kunnen we zo de Romeinen verdrijven van Sicilië. Ik ga even de bevolking tot slaven maken. Oké, ik ga hier even zorgen dat ik hier ook wat geld uit kan krijgen. Dus ik doe hier even 5k. Misschien als we daarmee akkoord gaan. Hier ga ik wel mee akkoord. Dan kunnen we zien waar ze op de map zitten. Maar zij ook van ons. En we hebben ook wel extra geld binnen. Ik ga dit ook hetzelfde proberen. Bij de Galliërs of zien dat hier ook gaat werken of niet. We gaan nu voor 3k proberen. Ops, ik moet het omgekeerd doen. Het moet staan mijn request, dus 3k. Maar we accepteren wel voor dit bedrag weer wat extra geld binnen. En ik wil uiteindelijk ook dit proberen met Numidia.
Dat is een koninkrijk noorden van Afrika. Ooit de Romeinen landen hier op Sardinië. En ja, dat is geen goed teken. Want we hebben geen grote garnizoen in Sardinië. Ik ga meteen naar een leger ook naar Sardinië sturen om hen te helpen. Maar het gaat even duren voor ze daar geraken. Ondertussen hier in Spanje probeer ik een stadje hierin te nemen. Carthago Nova. Het is eigenlijk een beetje nieuw Carthago, maar nu in het begin van deze game is dit in de handen van de Spanjaarden voor een of andere reden. En ja, eigenlijk Spanje bestond toen nog niet echt, maar hier sterft hun generaal. Het is eigenlijk Iberia en zo veroveren nu de stad. Mooi zo. De stad is van ons en we gaan de bevolking gewoon uitmoorden. Hier de verdediging van Sardinië en de Romeinen vallen nu al aan en maken gewoon helemaal geen kans. De Romeinen zijn de sterke en we hebben hier de zwakke soldaten. En dan wordt zo Sardinië Romeins. We willen nu wel vaak nemen en ik ga meteen al mijn leger naar Sardinië sturen. Zo hier. En dan proberen Sardinië te heroveren. We kunnen al meteen aanvallen omdat we olifanten hebben. En die kunnen gewoon de deuren kapot beuken. En dan hier val ik de generaal aan. En uiteindelijk sterft de generaal. En dan is de rest een makkie en dan sowieso heroveren we Sardinië. Ik speel het ook op de hoogste moeilijkheidsgraad, dus de veldslagen zijn niet altijd even makkelijk. Ik ga het leger nu naar Spanje sturen, maar eerst even hertrainen in Carthago. Oei, de Romeinen zijn nu weer geland in Sicilië. Deze keer de Brutiae. Er zijn drie Romeinse facties, de Brutiae, de Scipiae en de Juliae. Oké, nu landen wij op in Spanje. En niet hier nog liggen in Spanje, sturen noord heen, maar wordt aangevallen door rebellen. Die rebellen kan ik wel makkelijk verslaan, gelukkig. Ze vluchten nu al en dan loop ik ze achterna. En dan weer ze laten terugtrekken zoals ze niet onze eigen mannen schieten. En dan kunnen we zo weer verder oprukken. Ja, hier val ik de Spanjaarden hier nog eens aan. Hier het George en de generaal is nu al aan het vluchten. En de generaal is dood. En zo winnen we deze veldslag. Maar ja, hier worden nog aangevallen door een veel sterker leger. Door de Iberiërs, of de Spanjaarden, hoe ze in de game heten. En dan, ik was niet zo goed voorbereid op deze veldslag en ik had het niet goed aangepakt, want het grootste deel van mijn leger wil nu al vluchten. En hier dacht ik een generaal nog te pakken, maar ja, dat werkte niet. En heel mijn leger begon stilaan te vluchten. En ja, zo verloor ik deze veldslag, dus ik besloot dan uiteindelijk om gewoon op te geven. Was wel jammer, maar ik kan mijn leger ook hertrainen. Helaas verloor ik dan ook mijn generaal. Ik dacht dat hij nog in leven zou blijven. En hier, ik had nog wat verder opgenomen, maar helaas, mijn opnameblok liep vast. Dus ik heb hier nog een stadje veroverd in het noorden van Spanje. En dat was het zo'n beetje. Dus ik wil jullie bedanken voor het kijken naar deze video. De Spanjaarden proberen nu ons ook te belegeren. Dus dan moeten we in de volgende aflevering het zuiden van Spanje verdedigen. Maar goed, bedankt voor het kijken en dan zie ik je terug in de volgende video. Doei doei!